hoe dit jong gaan. Nou, dan wist dat er jongen heel veel fans binnen. Die komen er echt van Pikmeet. Ja. Ja, en dan is straks nog. Als het dan wijst dat ze straks het laatste nummer spelen. Wordt het een emotioneel moment? Ja. Ja, weet ik wel zeker. Mooi nummers als I Saw the Light en Herman moest naar Brada maken ze de oorroende 20 hier volop furoren. En dat het nou in garages of op Lowlands wie, van Pikmeet wie geen zeel te grut of te lieds. Vorige week kon een namen de man afskiën van haar publiek en wie het tijd voor de laatste soundcheck als duo. Jan, hoe viel het om een 20 hier afskiën te nemen? Nou, daar heb ik nog helemaal niet over nagedacht. Ja, het blijft wel bij je achtergrond. Af en toe heb je wel denk je, oh, we gaan het wel heel erg missen. Maar het is nu nog constant zo druk. Je speelt 3-4 keer in de week, dus na de tijd komt de klap. We hebben 2-3 jaar lang op Pikmeet agenda leven. Ja, nou ja, het geldt natuurlijk voor de vrijheid. Ik om te doen waar je oorstaan willen. Maar ja, wat dat wijze is heel allemaal vrij bestaan. Streelt het je mijn ego dat mensen heel met België in de tak komen om je bij te wezen? Ja, dat is goed te tellen. En de eerste keer dat ik Pikmeet heb leren kennen was wauw-effect. Zelf muzikant zijnde moet ik bekennen als twee mensen die met weinig middelen een hele zaal van 800 mensen aan het dansen krijgen, aan het feestvieren krijgen. Dan is dat gewoon pet af. Dan is dat gewoon, dat is Pikmeet. We hadden al lang afgesproken of gezegd van we moeten eens in Friesland gaan kijken. Van waar dat ze komen. En ja, nu hadden we dan gehoord dat het afscheidsconcert was. En zeiden we, dan moeten we dan naartoe. Hè. Dat is ook de laatste kans. Dus het was eigenlijk rap beslist dat we daar naartoe gingen. Ja. Hoeveel optredens zijn die in die 20 hier? 2000. Dit is het nummer 2021. Krijg je? Dit binnen Grietje en Marianne van der Molen. Naast mem en dochter misschien wel de grootste fans van Pikmeet. En de eerste pikmeel. Hey. Zo. Gouden. Je zat. Hoe lang ben je maar fan van Pikmeet? Nou, vanaf 1990 Ja, ongeveer. Ja, 1993. toen is het begonnen. Tot Jood. Tot en Ja, met Jood. tot en Nee, met. nooit, die draaien ze nog. Jawel. Ja, wij treden op trainers. Nou, ik zei helemaal een fanclub. Nou, dat hien ze niet. Nou, ik zei, daar richten wij die op. Maar toen dacht Jan, nou ja, dat is praat van... Dat zal wel. Maar we namen het dus wel serieus en we hebben dat ook gedaan. Wat is dat voor foto? Dit is de foto toen wij met Pikmeet de studio in geweest. En toen hebben we u wat bedankt, u kunt vergaan, maar hun opnoemt. En wij door de damestem. Hoe je dat zo kan? Ja, daar heeft Ik dus heb prachtig mooi jongen dan, hè? Lekker mooi jongen, maar Jan ziet ze die zeer nu dat we zitten, dat wij die damestemmen dingen. Nou, die vroeg wel heel wat nice natuurlijk, we hebben nog nooit een cd opgenomen. Maar dat was een heel leuke ervaring, medisch. U kunt nog gaan! Niemand weet dat u kunt nog gaan. Niemand weet dat u kunt nog gaan. Allemaal, ja! Niemand weet dat u kunt nog gaan. Ja! Niemand weet dat u kunt nog gaan. Niemand weet dat u kunt nog gaan. Niemand weet dat u kunt nog gaan. En toen kreeg je in te jaren dat ze er maar stoppen. Ja, we Ja. hebben al een beetje vermoeden op een gegeven moment. Ja. Nou, wat Ik zit in de auto. berichtjes. Ik zit in de auto toen. Nou, toen ben ik een stap op parkeerterrein. Ik dacht, nou heb je hier, oh jee. Ja. Ja. Toen je zo bellen. Ja, letterlijk bellen me Jan. Ja. Ja, het is wel, aan de ene kant denk je van ja, tuurlijk.
Het hoort ik een keer op. Het houdt een keer, ja, en dat beslissen ze natuurlijk ook zelf. Maar daar schrok ik ervan. Het viel even definitief dan even, hè? Dan hoort het echt op. Dat is wel. Maar ja, ze zijn beide hartstikke creatief nog in hun eigen. En soms ben ik verder en we denken van hé, hey, wat kennen we nog meer? Dat is hun keuze die te maken hebben. Nou. Ja, maar daarom er vind is ik dus niks het wel vliegen, nou, heel- eigenlijk. Ik vind het wel heel jammer. Nou, we hebben niet onze pik met straks meer. Nee. U wordt bedankt. U kunt wel gaan. U wordt bedankt, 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 u kunt wel gaan. Allemaal. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. Schip, schip. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. Schip, schip. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. Allemaal, ja. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. Schip, schip. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. Schip, schip. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. U wordt bedankt, u kunt wel gaan. En zo komt er een einde aan een glansrijke carrière.